Ondanks de aanvoer van zand dreigt het strand bij de Brouwersdam kopje onder te gaan. Wij zijn ooit begonnen op het strand, op houten palen. Dat hebben we een aantal jaren geleden moeten vervangen door stalen palen, omdat het steeds vaker voorkwam dat we in het water stonden. En nu staan we permanent in het water. En verder in deze uitzending. Zeeland meerdere keren in de prijzen gevallen. En keramiek van Mosselen moet de wereld veroveren. Goedenavond. Het is een populaire plek onder strandgangers en kitesurfers uit heel Europa. Het strand bij de Brouwersdam. Maar voor hoe lang nog? Want als er op korte termijn niks aan wordt gedaan, is het strand straks verdwenen in zee. De gemeente Schouwen-Duiveland en Goeree-Overflakkee zijn daarom samen met Rijkswaterstaat en de provincie op zoek naar oplossingen. Want zand opspuiten is niet de oplossing, zo blijkt. De laatste 10 jaar is het strand op de Brouwersdam voor een groot deel verdwenen. Ondanks dat er in 2016 nog zo'n 6 miljoen kruiwagens zand zijn aangebracht. Maar ook dat zand is door golven, de stroming en de tij allemaal in zee verdwenen. Brouwersdam is een plek waar heel veel van onze inwoners heel graag komen recreëren. Ook veel van onze gasten maken er heel graag gebruik van. Maar het is ook bovenal ontzettend vervelend voor al die ondernemers die daar werken en die daar hun boterham verdienen. Want dat strand, ja, dat hoort ook echt bij die Brouwersdam. En het is heel erg jammer dat dat nu helemaal in het water verdwijnt. Lekstra is ondernemer en heeft in de afgelopen jaren de gevolgen van de zandhonger aan den lijve ondervonden. Voor ons heeft het betekend dat het strand aan het verdwijnen is. Dat wij op een gegeven moment andere fundering onder het paviljoen hebben moeten aanbrengen. Wij zijn ooit begonnen op het strand. Zo groot was het strand nog toen. Hoe ver het nu ook weg lijkt. Wij stonden ooit op het strand. Op houten palen. Dat hebben we een aantal jaren geleden moeten vervangen door stalen palen. Omdat het steeds vaker voorkwam dat we in het water stonden. En nu staan we permanent in het water. Niet alleen voor Tra heeft het verdwijnen van het strand op de Brouwersdam consequenties. We zijn in zowel Schouwen-Duiveland als bij onze buren op Goeree-Overflakkee enorm afhankelijk van de toeristen die ieder jaar komen. En een belangrijke factor voor die toeristen om te komen is die Brouwersdam met dat strand. Reken maar uit als er minder komen of ze niet meer komen, wat dat voor gevolgen heeft. De gemeente Schouwen-Duiveland heeft de afgelopen tijd met alle betrokken partijen gesproken over een definitieve oplossing. En een mogelijke oplossing zou kunnen zijn dat wij iets verder voor de kust wat korven neer gaan leggen. En dan hopen we dat die korven op een bepaalde manier zeg maar, dat zand wat gaan sturen. En voor zandophoping gaan zorgen, zodat we op een meer natuurlijke manier ook dat zand aan het strand krijgen, tegen de dam aan. Maar ook om dat zand op die manier tegen te houden. Tra is op zich blij met deze plannen, maar hoopt dat ze ook daadwerkelijk uitgevoerd gaan worden. Alle partijen die hierin betrokken zijn, die moeten daar wel hun goedkeuring aan geven. Rijkswaterstaat is ook een belangrijke partij in dat verhaal. En je kan je voorstellen dat er allerlei haken en ogen aan ieder voorstel zitten. Maar hoe nu natuurlijker het voorstel, hoe beter de oplossing, hoe makkelijker het over het algemeen geaccepteerd wordt. Dus ja, wie weet oesterbanken. Maar als er de komende tijd niks gebeurt, zijn de gevolgen volgens Tra erg groot. Als we de komende jaren niets gaan doen, dan zal het strand nog verder afslaan en als we nog langer wachten helemaal verdwijnen. Want het zand gaat allemaal noordwaarts. Het strand is internationaal bekend als een kite-hotspot. Van over de hele wereld komen de kiters hier naartoe omdat het gewoon over de hele wereld bekend is. En het zou zonde zijn, alleen al om die reden dat het verdwijnt. Maar daarnaast ook voor de lokale mensen die hier dagelijks, wekelijks ook komen recreëren of ontspannen. Dat is er dan ook niet meer. Als het aan Joppe ligt, wordt er zo snel mogelijk actie ondernomen. Maar of dat gaat lukken? Ik moet ook reëel zijn. Er zit wel wat drang achter. Maar ik verwacht toch dat op z'n vroegst over een jaar of 2, 3, dat daar wat gaat gebeuren. De branchevereniging voor recreatie- en watersportondernemers, de Hiswareekron, is een petitie gestart tegen de plannen om de BTW te verhogen. Het nieuwe kabinet wil de belasting op onder meer overnachtingen verhogen van 9 naar 21%. Volgens de branchevereniging wordt de toeristische sector hierdoor hard getroffen, vooral in Zeeland, omdat de overnachtingen in België wel onder het lage BTW-tarief blijven vallen. De kloostergangen van het abdijcomplex in Middelburg zijn afgesloten. Aanleiding is een stuk natuursteen dat van de gewelven naar beneden is gevallen. Op het moment dat dat gebeurde waren er geen bezoekers aanwezig. Uit voorzorg onderzoekt de Monumentenwacht nu de staat van alle gewelven. Afhankelijk van de uitkomsten van het onderzoek kunnen de gangen mogelijk weer open, maar dat zal niet gebeuren voor aanstaande maandag.
De zorginstelling Tragel voor mensen met een verstandelijke of lichamelijke beperking heeft officieel erkenning gekregen voor hun muzikale activiteiten. Met de inzet van muziek wil de instelling alle zintuigen prikkelen van hun cliënten. De methode wordt al jaren gebruikt en de erkenning is dan ook een aanmoediging om er vooral mee door te gaan. BIM staat voor beleven in muziek. Op het ritme en op de cadans van de muziek raken we het lichaam aan met het voorwerp. Dat doe je met minder diepe druk en een rollende beweging. Coaches Judith en Andrea bimmen al ruim 10 jaar met hun cliënten. Het helpt om ze de muziek, maar ook hun eigen lichaam te laten ervaren. Iets wat een uitdaging is bij mensen met een ernstige meervoudige beperking. Mensen ontspannen, worden er heel vrolijk van. Als je zegt van we gaan bimmen, dan zie je van tevoren al van dat ze opgewonden raken. Van dit is heel erg leuk om te doen. Met een arsenaal aan materialen en muziekstukken kunnen de coaches verschillende sessies geven, die de cliënten laten ontspannen of juist activeren. Pompoenen geven een heel apart gevoel, een tinteling op je lijf eigenlijk, waarmee je ook duidelijk haar alertheid verhoogt. Voor de coaches is het bimmen ook een manier om contact te maken met de cliënten. Soms is het heel moeilijk om te zien of je binnenkomt bij iemand anders. Bij mensen met een ernstige beperking. En als je dan ziet dat je toch echt dat contact krijgt, dat is het allermooiste. Daar krijg je zelf heel veel energie van. Genieten dus voor de coaches en de cliënten. Hoe voelde dat? Lekker. Een massage, een spanning. Zenuwachtig is niet zenuwachtig niet. Omdat Tragel zo goed bezig is met de BIM-werkwijze, hangt er nu een officiële erkenning van de grondlegger aan de muur. Een stukje waardering voor de inzet van de coaches. Nou, daar zijn we heel blij mee natuurlijk. Dat is kaas op de taart eigenlijk. Ja. Door die erkenning hopen we ook dat nog meer mensen denken, oh ja, ik moet nog bimmen vandaag. Je pakt de muziek, je pakt de bal of wat je wil en dan duurt dat 4 minuten. Dus je hebt eigenlijk altijd tijd om te bimmen. Daar gaan ze binnen Tragel zeker mee door. Het is de tweede organisatie in Nederland met een BIM-erkenning. Half september gaat de GGD in Zeeland weer vaccineren tegen corona. De laatste tijd lijkt het virus weer op. En de GGD verwacht de komende maanden meer besmettingen door het koudere weer en meer binnenactiviteiten. Mensen ouder dan 60 jaar en mensen die een hoger risico lopen bij een coronabesmetting komen in aanmerking voor een herhalingsprik. 60-plussers krijgen hiervoor een uitnodigingsbrief om een afspraak te maken. Mensen jonger dan 60 niet. En het schoonste strand van Nederland ligt dit jaar niet in Zeeland. De titel gaat dit jaar naar het strand Vluchtenburg bij Schravenzande. Vorig jaar kreeg het strand van Noord-Beveland nog de titel. De titels voor strandpaviljoens scoort Zeeland wel, want het beste strandpaviljoen is Woest 17 in Nieuwvliet geworden. En de beste nieuwkomer is strandclub Horizon in Renesse. En een wereldprimeur voor 4 jonge Zeeuwse ondernemers. Als eerste is hun bedrijf erin geslaagd een servies te maken waarin mosselschelpen zijn verwerkt. En ze hebben er grootse plannen mee. 4 studenten van de HZ hadden een paar jaar geleden een plan. Iets nuttigs doen met afval uit de mosselindustrie. En dat is gelukt. Een servies deels gemaakt van mosselschelpen. We zijn met de onderzoeksfase zo'n 2 jaar bezig geweest. Heel veel vallen en opstaan. En uiteindelijk hebben we een eigen formule ontwikkeld waarmee we eigenlijk klei kunnen maken waarin mosselschelpen voor 20% de actieve grondstof zijn. Het luxe servies wordt gemaakt door Clay Studio, een keramiste in Middelburg. Het servies is wereldwijd een uniek product. We zijn op dit moment eigenlijk de enigste die dit doen. En voor zover we weten eigenlijk ook de enigste die weet hoe het in elkaar steekt. Ja, bij Piet Friet zie je het niet zo snel liggen. Maar het is toch wel een beetje het hogere segment. Het is ook in Zeeland gemaakt, in Middelburg, met de hand, echt ambacht. Daardoor zijn de producten gewoon wat duurder. Het is de eerste keer dat mosselschelpen gebruikt worden in een servies. En er is al veel interesse voor. De reacties zijn echt enorm positief. We hebben heel veel restauranteigenaren gesproken en we horen overal dat het verhaal echt heel goed aansluit op hun interesses, wat ze gaaf vinden. Dus de reacties zijn erg positief. In de toekomst wordt het percentage mosselschelpen nog flink hoger. Het bedrijf heeft ook plannen om servies te maken van oesterschelpen.
Veel wolken, weinig zon vandaag, met ook hier en daar een bui. Temperatuur was wel aangenaam met zo'n 22 graden. De bewolking die blijft nog even hangen, want morgenmiddag pas breekt de zon door en wordt het ongeveer net zo warm als vandaag. Het weekend ook nog bewolkt, maar zondag dan is de zomer terug van vakantie en volgen er een paar mooie, droge en vooral zomerse zonnige dagen. Ja, nog even geduld dus. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.